heeft Paquito Biervliet, de activist, geld ontvangen van Walter Bouterse voor de acties welke gepland zijn voor aanstaande vrijdag. Paquito die staat er ook nog op een foto van een kleindochter van de gewezen president Desi Delano Bouterse. Is dat de reden waarom Paquito nu actie wil gaan voeren? Is hij omgekocht? Heeft de tegenpartij, heeft de huidige oppositie hem zover gekregen om acties te gaan voeren? We spraken hierover met Paquito Biervliet en hij reageerde als volgt. Hoe zuiver zijn uw intenties nog voor wat betreft de acties van aankomende vrijdag? En of u daadwerkelijk ook nog geld hebt ontvangen om deze acties te organiseren? Zo, hierbij ga ik de gehele Surinaamse gemeenschap wil ik even wat duidelijk maken. Toch gaat heel in het kort zeggen. Stefano Biervliet, meer bekend als Paquito, is niet betaalbaar. In een pay mif doen niet. Toch? Er staat ook geschreven dat ik $100.000 heb ontvangen van Walter Bouterse. Er staat ook geschreven dat is een voice note. We weten allemaal dat in Suriname, if een voice note dat bobos olanga. Ik daag iemand uit. Tjara voice note kafetsi. Toch? Ik daag iedereen uit. Voor sormi, voor mek a heersrana natie. Arka voice note dati. Zover ik weet, heb ik nooit contact gehad met Walter Bouterse. Telefonisch. Toen die orga, we baru schreef tak even waka. Tak ay, tot daar. Nooit mga man is notek waka. Nooit mino bella man. Toch als iemand ook bewijs daar van heeft, alsjeblieft, zet alles op FB. Eenmaal een boss story, toch? Laat wat transparant zijn. Zo trangamide. Tak mika naktap mi borsu. Stefano Biervliet, mika naktap mi borsu. Meer bekend als Paquito. Toch? Amasa tak een voice note. We kunnen niks daarmee bereiken. Bos a voice note, mixera na jere. Toch? Zo. Er gaat een foto rond waar ik met een hele groep vrienden van, ik ben zeker 7, 8 jaar lang ben ik bevriend met ze. Rond dat ik op Blanche Marie vallen ben. Toch? Of Blanche Marie, no? Blanche Marie. Waarbij de kleindochter van de president ook op de foto is. Toch? Oké. Sharon Bouterse, de kleindochter van de president, is vriendin van een coach van me. Toch? Een vrouw, contact vrouw, een ama vrouw. Toch? Ik ga nooit, alhoewel geheel Suriname dat niet hebben, ik zou nooit tegen de coach zeggen van de CrossFit team, ik kom niet naar Blanche Marie vallen omdat de kleindochter van de president daar is. Of ik zou nooit tegen de coach zeggen, dus de vriend, de man, van laat je vrouwtje thuis blijven. No. Zij heeft niks gedaan. Maar als je me zou zien op een foto met de president, de ex-president Bouterse, daar heb ik een klap, me toe klap, ik kan me schop, me fiwan ook toe. If je ziet, alle de voerman zijn voer in de vorige regering, me attack de voerman. Die boeven, die dieven, die rondlopen, die vrij rondlopen, tot de dag van vandaag. Die kan klap me. Dan met ik dat zo. Ik praat nu voluit mijn borst. De met tak real. Snap je? Alla de massa wan broko kik nam taputak ai. Kijk, hij is omgekocht. Hoe ga je mij omkopen als ik geen prijs heb? Als ik een multimiljonair wil zijn, was ik dat sinds de vorige regering. Want wat naar me is gekomen? Sasma wan be beloof me tak ik geef je zoveel miljoenen, ik geef je zoveel dit, ik geef je hectare gronden. Nooit meer te king. Me fit ga kondre die, tanga die die me fit ga kondre die. Snap je? Dus als jullie een voice note hebben, alle de mensen praat fake news, bos een voice note. Als jullie een foto van mij en Walter Bouterse hebben, puting, pa mga mij chillen, bos het. Snap je? Ik heb nog nooit afgestemd met Walter Bouterse van Congo chillen of laten we wat doen. Ik kan nu in mijn telefoon gaan, je kan naar mijn contacten gaan. Ik heb Walter Bouterse's nummer niet. Ik heb Sharon Bouterse's nummer niet. Toch? Het is de eerste keer dat ik met Sharon Bouterse ben gaan chillen. Maar namens haar vriend. Want wij zijn bevriend met haar vriend. Toch? En er is niks fout met Sharon Bouterse.
Sorry, maar er is wel iets fout met de ex-president. Amasa put uno in een situatie die zie. Dan kan dat wel, ja. Snap je dus? Toen tak usani, usap zo taki. En te taki verantwoord toe. Als je me zegt nu, er is een fout nu, dan bos het. Bos het toch, laten we transparant zijn toch. Ik heb toch gewoon een foto gemaakt, omdat ik wist dat er niks aan de hand was. Toch, heeft Sharon gestolen? Heeft ze mensen opgelicht? Toch? Nou, is er familie misschien? Nou, grandpa misschien aan een geheel NDP, zij wakker rond, vrij tangan hoe, tangan heeft idee. Dus dat wil ik even zeggen. Me correct meneer ook toe. En wat zijn dan nu, heer Biervliet, dat u dat van de foto dan hebt rechtgetrokken? Ja. Wat is dan nou waarom u acties organiseert voor aankomende vrijdag? Kijk, belofte. Belofte want of Sani. Beloven. Jaar in jaar uit. Elke regering belooft. Wij gaan dit doen, wij gaan dat doen, wij gaan de koers zakken, wij gaan de benzine zakken, wij gaan dit. Daarom ga ik weer protesteren. Ja? Het volk heeft gekozen voor een nieuw beleid. Waar ze niet alle gelden van de ambtenaren en de burgers van Suriname gaan schrappen. De koers is omhoog, dat is te begrijpen. Ik respecteer dat en dat moest ter alle tijden komen. Ik respecteer dat van de regering. De government take van NSRD is geïmplementeerd. Ik heb duidelijk ook aangegeven, no problem. Heel wat zaken gaan goed. Toch, ik zie ook dat de minister van OW ook een goede job doet. Heel wat dingen gaan goed. Maar ga niet aan het arm volk, nog voor alle money van volk. Ik weet dat je het land wil redden. Ik weet dat deze regering het land wil redden. Of het lijkt er maar alleen op. Toch? Ik weet dat, misschien hebben ze goede intenties, maar wat ik nu zie gebeuren, dat de benzineprijs 11 SRD zoveel is en de andere 10 SRD zoveel. Gisteren was ik in een meeting met de minister van Financiën. Ik heb hem een vraag gesteld en er waren 2 andere adviseurs bij. Ik heb gevraagd, de gemiddelde Surinamer verdient 2000 tot 3000 SRD. Je mag gaan nachecken. Toch? Alleen dat de burger en de ambtenaar naar het werk moet gaan en naar huis moet komen, is dat al zijn hele salaris dat hij moet gaan spenden aan benzine. Heel wat mensen hebben leningen genomen, heel wat mensen hebben kinderen, en niemand moet me komen zeggen of met een rommel bij mij moet komen. Om te zeggen van je moet weten hoeveel kinderen je maakt. Laten we ophouden met dat soort domme uitspraken. Toch? Heel wat mensen hebben een auto op afbetaling. Ik zelf heb die auto op afbetaling van mezelf. Daar gaan we mijn payawagi. Dan zit ik me af te vragen, regering. Waarom bezuinigen we niet samen? Iwan tak mim tay mirim met tayeng. Maar mino def go pur mirim. Fugo seri, fugo yep a regering di sino. We gaan het samen moeten doen. Zo. Hoe we het samen gaan moeten doen. Alle ex-ministers en directeurs op een wet dat ze afgekocht moeten worden en dat ze een normale pensioen moeten krijgen. Daar alleen bezuinigen we al zoveel miljoenen. Toch? Alle spookambtenaren. Toch? Want er worden nog steeds spookambtenaren betaald. Toch? Zet het stop. Toch? Op maandbasis hebben we huurauto's van $138.000. Kom je op een paar miljoenen. Wil je besparen? Ga met je eigen vervoer naar de DNA. Go zet je toe dan je eigen wagi. Of buy one toe normaal wagi. Maar kon ook gangen huur sani. Wil je Suriname redden? Ino maar pura money na volk voor redden konderen. Nee, je gaat leren exporteren. Je gaat die vissen leren krijgen naar Suriname. Toch? We moeten daarin gaan investeren. We gaan ondernemers nu de kans moeten geven om te werken voor het land. En zelf degene en de grote mensen zelf die miljoenen verdienen, dat ze moeten inleveren. Je want zitten dat konderen die zien, maar nog geen apartheid. Wanneer we vechten voor het land, we zijn niet partijdig hier bezig. En althans ik ook niet. Toch? We hebben het Caribisch gebied, waarbij we kunnen exporteren qua groenten. Toch?
Het is al ooit eens gebeurd, dus het kan. Toch? Je hebt de groenteboeren. Ik heb vandaag nog met eentje gesproken van weg naar zee. Toch? Allemaal de bereid. Maar later gecommuniceerd worden met het buitenland. Om een beleidsadviseur, hoeveel heb je daarover horen zeggen? Toch? Dus te we reta kondre disi, we moest make money. Maar we nog poor money van potivolk disi. En mij wel de potivolk. Omdat ik voor land en volk ben. We hebben wat parlementariërs ook hierover vragen gesteld, heer Pakito. We vroegen zo aan parlementariër Mahinder Joggi van de VHP en die geeft aan: Pakito gaat niet moeten protesteren op het onafhankelijkheidsplein, maar hij zou moeten protesteren bij Oseer of bij het woonadres van de ex-president te Leonsberg. En parlementario Ivanildo Plein die geeft aan dat het in feite niet verstandig is om nu te protesteren waar een regering pas 2 maanden zit en ook nog gelet op corona, COVID-19. Wat zegt u hierop? Laat meneer Yogi werk beginnen te maken van hoofddraad. Laten ze dat beginnen te doen. Laten ze werk beginnen te maken. Niemand moet me iets komen uitleggen dat ik naar Leonsberg moet gaan. Ik heb het ooit eens al gedaan en de beelden zijn er. Toch? Laten hun naar hoofddraad gaan. Laten ze werk daarvan maken voor gotek alle de miljoen. Voor alle de voermanga hypocriet van vorige regering. Mek de man gotek amoni drape. Alle de maasref sa de voerdrape tanga heeft die desa dina diana. In de oppositie. Hoe komen ze aan zoveel gelden? Laten ze daarvan werk beginnen te maken. Je moet mij niet komen uitleggen waar ik moet komen protesteren. Toch? Laat Yogi voor het eerst in geschiedenis vechten voor Suriname en niet voor zijn partij. Laat Yogi voor het eerst in geschiedenis vechten voor het arm volk dat op hem heeft gestemd. En ook voor meneer Santoki. Laten ze dat beginnen te doen. We zijn bereid deze regering te helpen hoor. Maar we hebben geen arrogante mensen nodig die me rommel komen uitleggen. Toch? Meneer Plein, die ken ik persoonlijk, wil ik ook zeggen. Dat ding is alles of niks doordrukken. Isabi? Mi toekomst nodig de dien gevaar. Soso put ala mi salaris go naar de regering disi. Mi toekomst de in gevaar. Dan mi no mag taki mi no mag speak. Mi wacht die 3-4 jaar. Mi wacht die 2 jaar baka. Toch? Los van mij. Ik bijna mi sorry de bericht ja, maar het is confidentieel. Van arme mensen die me naar werk vragen. Werkgelegenheid. Alleenstaande moeders die niet uit kunnen komen. Mensen die hun werk hebben verloren. Mensen die niet meer weten wat ze moeten doen. Luister nou. Ik kom voor die mensen op straat. En ook voor mezelf. Toch? Te ateng doro. Tak afvallig ook begreep. About Sami Abing. Want denk je dat dit de enige verhoging is? De verhoogde prijzen. Heeft alleen te maken met de ambtenaren uitbetalen eind van de maand. That's it. Het heeft geen effect op onze economische groei. Laat iemand me dat komen uitleggen. Toch? Het is letterlijk alleen om de salarissen uit te betalen. Dus wij gaan maar door moeten betalen. Maar is er geen andere strategie? Ik heb net een paar opgenoemd. Deze regering mag het gebruiken. Laten ze leren exporteren. We hoeven niet groot te beginnen. Laten we klein beginnen. Zodra de deviezen komt in een centrale bank. Dan een probleem kan los op. Maar poer money naar potivolk wang. Als je niet wil lenen, moet je produceren. Toch? Je kan niet alleen het geld weghalen bij het volk. Leer produceren, leer verdubbel money. Zo alleen kunnen we uit deze situatie komen. Niets anders.